Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista. Fools. Mijn naam is Geista Black. Mijn naam is Geista. Mijn naam is Geista Black. Awe, die is Briekoplerike. Ik is Geista Black. Welkom bij Briekoplerike Reactions. Als het uw eerste keer is dat je reeds was, welkom terug. You know what to do. Please subscribe. Ne? Also, we are on our way to 8,000 now. So, please hit that subscribe button. Make the channel grow. And thank you to all the subscribers. Baie dankie vir julle. Ne? Baie dankie vir julle. Appreciate it. I appreciate it. Vandaag react ons op... Master P, ne? MSP. Master P. Ek het die... Het ek bij Conflix op zijn event, 20 december. Toen heb ik het live gezien. Ne? En ik zou gereageerd op die, maar dit PC was misschien een weekje. In elk geval, ik heb het live performance gezien. Die energie van Charlie en Ilro. Nou, hulle compliment elkaar kwaai aan. Wat zien ze nou? Ja, wat wil ik gezegd? Die ding had een paar weken geleden gedropt. Ne? Een paar weken geleden. Ik denk Hoppie. Is het Hoppie? Ne? Hoppie, jullie denk ik die ding geschiet. Ne? Ja, ik denk dat is Hoppie waar dat geschiet heeft. Right, zo kom eens check. Het gaat niet aan. This video contains strong language, violent content and themes intended for mature audiences 18 and older. It is a work of parody created for comedic and artistic purposes. Viewer discretion is advised. Charlie X2C, Battle of Rapper of the Year. Well done, congratulations, well deserved. Man, wat zijn Battlecraft, ernstig wat. Wat wil ik gezegd? In een van die morsen. Kijk hier, ik raak me makkelijk. Ik raak je naar. Want die week wat ik doe, maak ik je naraken. Maar, Charlie is een battle in Doc Jubel. Ne? Zodra kon ik het drop. Gaan maak zeker dat ik die battle. Charlie is mossig, bro. Ja, ik heb het amper naar geraakt, bro. En ik raak je naar, want ik zie ja, dat je goed af van die man praat. Ja. Wacht, we beginnen. Charlie, wat ziek, man. Die snippet was interesting. Ja, maar ik had gezien dat Charlie een paar houtklaps. Maar bro, voor Cinderella is klaar, is mix en most. Oh ja, die is al de tweede collab. Ne? Maar je ziet die man nou van Cinderella. Zijn vorige ene, wat het niet zo morsig naar ene, wat zit in zijn naam? Iets van vrouwmensen, ladies. Bro, als scatten staan te droppen, I'm klaar met ons hardcore, my bro, to be honest. I'm not feeling it anymore, we need to go corporate, bro, something for the ladies. Nee bro, je verstaat me jongen bro man. Ik heb al een sixpack van hardcore vis me bro. Oké, je hebt mij bavang, ne? Je hebt al een sixpack van hardcore is. Die core is hard, zo daar is hè? Sixpack. Weet je dat? Je hebt al een sixpack van hardcore vis me bro. Maar ja me bro, did you like my verse? I like your verse, but you took a year to send the far verse, that's the problem. Maar bro, om honest te wees, nou. Ik heb 2 jaar gevat met Ladies of the Cape. Damn. 1 jaar met Ladies of the Cape. Exactly. But, ten niks. Nee, Charlie, dit is mijn tijd voor tijdstoot, bro. Kijk hoe ik zeg, ja. Je hebt mijn tijd voor tijdstoot. Hoe kom je van de jaren in? 2 jaar met 1 vers. Nog een jaar met nog een vers. This track is like literally gonna be like a month. What the math is not mathing because that means it's gonna be 6 months. That's why we have to drop it now, so that in another 6 months the track is really soon. So. Ja man, ik versta me bro man, dat is alright man. Maar zeg, zo shit. Imagine dat die man zijn neer, of zijn producer of zijn beatmaker. En hij kon die code bij jou. Oké, Charlie, ik zei, ja goed. Maar die mensen door die man, nee, bro, hoe is die man? 2 jaar, nou zo'n 6 maanden. Om 3 verses te doen. Real love, dan zeg kwai. De real love. Hoe is het? Waar is de poes gevangen? Wat je wil de poes gevat? Wie? Maak je? Salut ja. Nora bro. Laatste keer mee bro man. Ai man. Laatste keer bro. Laatste keer mee bro. Ja, bro. Oké, camera bij je op je euro. Nou, this is what I like. You know, you get information on the
on the music video, né? En hier's 'n storyline by. Right, so Maki het vir Charlie iets gedoen. Nou het hulle vir Maki gevang, né? Directed by Ilro, edited by Ilro, music by Charlie X2C. Right. Wie's nog hier in? Ilro, Charlie, Austin Swartz, Brandon, Stefan, Whoopi, Chad, amper sê Chad se stadsnaam. Maurice, is dit Maurice en dan Slang. Okay. Woe, hy is binne en sy haat hulle vir Maki. You don't wanna fuck with me. Ons maak jou met jou masterpie. Ons is stryd van die CPT. So wat moet sy nog doen, bra? Ons is van die hoed, bra. Daar hulle Maki. You don't wanna Spinning kick. fuck with me. Ons maak jou met jou masterpie. Ons is stryd van die CPT. So wat moet sy nog doen, bra? Zet jou in jou poes, man. Ja, so. Earlier that day. Boss, nee, maak je niet. Boss, volk zijn nee. We zijn moe. Te laat, Maki. Maki zou zijn fout. Nog een fout, laat me zakkie. Thinking I'm playing, thinking I'm sane. Vang jou in die blokke soos tetters, dis is in the game. As die blok skoor, jy hou 'n sout, gooi jy vader. As flames, jy sien jy met die bros, like dat jou jy. Wacht maar, Charlie. Woe. Maar geef aan mijn ringlight ook om, my bro. Van lach. Lijkt me op met die verzinnigheid, bro, man. Excuse the technological malfunction, bro. Ik had nog niet mijn ringlight raak geskopt hier, man. Ik heb me amper met een frik gezokt, bro. Dat ik terug ga hier. Nee, Charlie, wacht, man. Roep, hou die bro, zeg, roep. Nog een food lava zakje, bro. Nog hou die kop. Keep thinking I'm playing, thinking I'm sane. Vang jou in die blokke soos tetters, dis is in the game. Oké, zij denk ik speel, ne? Maar dan vang me zo in die blokken zoals Tetris. Denk je dit is een game? Right, blokken. Tetris, hij weet mos. As die blok skoor, jy hou 'n sout, gooi jy Allee, maak je verdalen, bro. the game. As die blok skoor, jy hou 'n sout, gooi jy water, brothers flames. Jy sien jy met die bros, like dat jou jy dan nog sit lyn. Oké, ons vang. Metsies, light, ne? Gooi water. 4 warm op je blok. Jy met die bros, like dat jou jy dan nog sit lyn. Ons kry jou binne in die plane, ons laai jou af in 'n trein. Sit jou op die cover van die son, jy mos want dit fyn. Zij was famous geweest. Voorblad van die zoon, bro. Voorblad van die zoon, right? Ons gaat jou haast het. Trein, sit jou op die cover van die son, jy mos want dit fyn. Even as die son skyn, we make nag, make it rain. Jy's 'n storm. Even als die zoon scheen, we make it nacht, make it rain. Oké, nou eens vang om Ilro. Even as die son skyn, we make nag, make it rain. Ja, make it nacht, make it rain, right? Zoon scheen, maar is het er hier niet. En is de zoon scheen, het moest donker, maar ons maakt het nacht. Jy's 'n storm, you were red, jy behoort in 'n trein. Storm erin, zwang. Run to your broers, julle soos 'n litte volk at 'n klomp poester. Sade Vang! Man sê, jy is 'n litter of kittens, né? 'n klomp pussycats. Ek het maar liever sy woord sê, 'n klomp pussycats. poester, julle soos 'n litte volk at 'n klomp poester. Sudden suburb na jy stel gravy en sturvy na jy skry. Jou by Wembley touch you on your hood. Daar nie wel gravy, né? Southern Sub jongens, Southern Sub, julle is 'n klomp sturvy jongens. Julle wat in Southern Suburbs bly. Dis wat die man sê. Maar as lewende hier in die Southern Suburbs. As lewende hier in die Southern Suburbs, wag man, Ilro man. Wie na jy skry jou by Wembley touch you on your hood. Jason jou massa, as ek jou vang in die hood en ek sien die puta soever. Trouble los movement, katte don't push up, praten. So smooth, as sy in jou mood en brat. Die mannen speel toe waar? Hulle speel rock paper scissors
om vermaak in zijn chops te maken. Nee, wacht ouwens. Don't push up, Buttons. But not so smooth as saying you're moving, brother. You don't wanna fuck with me. Ons maak jou in jou masterpie. Ons is streng van die CPT. So wat wil sy nog doen, bra? Ons is van die hoed. You don't wanna fuck with me. Ons maak jou En jou maatse. Ons is streng En van die CPT. So wat wil hij nog doen, bra? Schat jou in jou Zomaar Spider-Man move on als de boelbroek en klein maken. smaak. Check. Kijk hier, die hoed is die hoed en ik move in die blik. Zij is een poes. Kijk hier, die scene. Die is een brave mes. Ik denk, ik weet niet wat hij braad daar is. Zie je die braad daar achter? Met die witspeter aan, hè? Daar is in een van die outtakes die ik wat Sali in die bien gaat terwijl. Stiekem met Sali in die bien, ik is bijna het geupload. Van alles wat ze hier doen is ik. Wacht, dat ik gemis aan. Blik, zij is een poes van alles wat ze hier doen is ik. Oké. Ik geloof als ze move moet ze lopen gebit. Even zij paas de bang van is die cool die keer. Oké, was vang. Even die paas is bang, maar die gaan school die keek. Die worm is, die koel is die keek. Ik ben een slaaf dat zo dat het lage bier, ne? It is over and done with. Even die paas is bang, maar ik zie die cool die keek. Ik kan extra shot vat ook. Was vang, Charlie. Even zij paas de bang van is die cool Die die keek. keer. Ik hoor zij zoet naar waar hij toe wat ze hit. Ze moet je bulletproof, cause he never move with a strip. Oh, ze moet jou bulletproof, ik niet move with a step. Actually, hij zegt bulletproof dra, ne? Ze moet jou bulletproof. Je moet bewijzen dat hij bullets heeft, maar bulletproof, ne? Maar je bewijst dat hij move met een strip, mine? Vuurwapen. Praat met bijen. Ze hit, ze moet je bulletproof, cause he never move with a strip. Als ik move in jouw plek, bro, you want to check. Als een move ze kip, had zit hem zijn cooler als ik. Zo. Jack Sparrow, ne? Als een moer, zoals kip. Als je denkt is cooler als ik, hij is Jack Sparrow, voor jullie wat die weet niet. Kip, had zit hem zijn cooler als ik. Zo, bro, zij moet kamka, ik move met een baan, sla zoen. Als ons vastmaak, je bro, ze gaat kak maken. Voel ze niet ghetto, wordt gemoer met een panga. Zoes to be reeds het met die tool en die zakbraad. Zo, kan ze nog stippie, bro, laat je kop lik. Zoen, als je doorstept, maar poe, ze gaat optrekken. Schoens, wat je fok niet. Zo, vang een post, je bro, ze niet. No look it, meneer. Die is een no look it. Nee, Charlie, dat is met redelijk. Nee, ouwens, nee. Wat je fok niet. Zo, vang een post, je bro, ze je opzien, wat is een poes in je own plek. You don't wanna fuck with Ik kijk hier. Wacht, ik ben er zo bij je. Ik ben bij je oepsie. Ik moet zo bij je lachen. Ik moet zo bij je lachen, wanneer gaat weer hoes. Ik ga zeggen dia series, dus meneer gaat niet meer lachen in die reactions zien. Zal je opzien, wat is een poes in je own plek. Yo, You don't wanna fuck with me. Ons maak jou in jou ik heb zeker een klompje goed gemist nou mee bro. Van Focus Sali. Seriously, ne? Die visuals is zo. De strekking, het vat jou weg. Van wat jullie actually rip. Honestly. Ik had zeker een klomp goed gemist, maar net kijk wat die aangaan. Kijk hoe ik maak hier. masterpie. Ons is streng van die CPT. Zo, wat wil zij nog Doen. doen, bra? Ons is van die hoed, bra. Yo. You don't wanna fuck with me. Don't be a menace. Wacht gewoon, en hij cirkelen. Masterpie. Ons is streng van die CPT. Zo, wat wil zij nog doen, bra? Schat je En yo, poes, bra. Check. Ja. Night Sali. Zie jullie die movie Don't Be a Menace van die Wayans Brothers en Don't Be a Menace to Central while drinking your juice in the hood. Dat is een 1996 release. Yo, 30 jaar geleden. Ja, 30 jaar geleden. Als hij zo'n scene van alle in die route op je oud jump. Nee, hij bra wat zei. Ik vind Dashiki pregnant gemaakt. Was hij bra? Ik vind Dashiki pregnant gemaakt. Of Dashiki is zijn bra zijn girlfriend. Anyway. Dan trappen hij bra ook plat. Nou, ze is jaren zoals die. Nee. Owens, die is nice die. Die is nice. Woo! I had fun with that. I had fun. Nice Charlie.
Nice visuals. Daar's 'n storyline. Daar word 'n storie vertel ook. Verstaan jy nou wat gebeur het? Dis nie net 'n scene, dan word daar gerappie. Dan is daar 'n scene, dan word daar gerappie. As jy mooi kyk, Maakie is in 3 of 4 locations. Maakie word daar tussen die containers gebliksem. Hy word gevang op 'n call en dan sit hulle agter 'n hokkie ook daar wat hy uit lê. Sien jy nou? So as 'n actual storyline. Mooi uitgedink. Dis beplan, dis 'n plan music video, né? Nie net ons skiet gou hier in die hoed en dan skiet ons weer aan die Wendy, dan skiet ons weer voor die Wendy nie. Is staat 'n storie hierso. Wat gebeur met jou as jy vir ons vir 'n Master P vat? Nice. Hy sit vir dit. Breek op de Rieke Keister plek met 'n reaction op Euro featuring Charlie X2C. Master P. Stay black. Oh yes, die link vir die track, vir die video, as hier in die description, ek doen het altyd, né? Always, so go check it out. Run up the views. Peace.